السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैं हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु के In deze vrijdag spreekt vertelt Hazur over de gebeurtenissen van de tweede kalif, waarin hij heeft gehad over de beloofde Messias, vrede zij met hem, en zijn hoge aanzien voor de eer van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zij met hem. Refererend naar Pandit Lekram vertelt Hazrat Muslim Maud dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, eens op het station van Lahore of Amritsar was. Pandit Lekram bevond zich ook daar en hij groette de beloofde Messias, vrede zij met hem. Aangezien Pandit Lekram een hoge positie had binnen de Arya Samaj, werden de metgezellen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, erg blij dat Pandit Lekram zelf naar de beloofde Messias toekwam om hem te groeten. Echter, de beloofde Messias, vrede zij met hem, gaf absoluut geen aandacht aan hem. Ervan uitgaande dat de beloofde Messias hem niet had opgemerkt, vertelden zijn metgezellen aan hem dat Pandit Lekram hem had gegroet. Hierop reageerde de beloofde Messias, vrede zij met hem, zeer heftig en zei: schaamt hij zich niet? Hij scheldt mijn meester uit en komt mij groeten. Daarom had de beloofde Messias, vrede zij met hem, niets aangetrokken van de groet van Pandit Lekram. Voor veel mensen is het iets waardevols als zij iemand met veel aanzien of een leider ontmoeten en geven er veel aandacht aan. Maar als het een arm persoon is, dan trekken ze er zich niets van aan. Dat is precies Kabir door 861. Gekoppeld aan deze gebeurtenis vertelt Hazur dat Hazrat Muslim Maud had gezegd dat gezien de respect van Lekram binnen de Arya, mensen met hoge positie en van hoge rangen, het ontmoeten van Lekram als een eer ervaarden. Echter, Lekram kwam altijd zelf de beloofde Messias, vrede zij met hem, groeten. De beloofde Messias zei dan dat hij hem zou groeten als hij ophoudt met het uitschelden van zijn meester. Dan haalt Hazur een citaat van Hazrat Muslim Maud aan, waarin hij vertelt dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, op zo'n voorbeeldige manier omging met zijn kinderen. Men kon niet voorstellen dat hij zelfs boos zou kunnen worden op hen. Ook de kinderen, toen zij nog jong waren, dachten dat hun vader nooit boos werd. Zijn liefde voor zijn kinderen was van een voortreffelijk niveau.
Hazrat Maulvi Abdul Karim vertelde aan Hazrat Muslim Maud dat eens de beloofde Messias pijn voelde in zijn rib tijdens het liggen. De pijn werd niet verzacht na gebruik van warmte, compressen. Even later bleek dat in zijn zak een gebroken stuk steen zat, waardoor de pijn veroorzaakt werd. Hazrat Maulvi Abdul Karim vroeg aan hem hoe een stuk steen in zijn zak terecht was gekomen. Hierop antwoordde de beloofde Messias, vrede zij met hem, dat zijn zoon Mahmoud hem deze had gegeven om te bewaren. Hij had het in zijn zak gestopt, zodat wanneer zijn zoon erom zou vragen, hij het hem kon geven. Hazrat Maulvi Abdul Karim vroeg de beloofde Messias, vrede zij met hem, dat hij de stuk steen aan hem kon geven om te bewaren. Maar de beloofde Messias stond erop dat het bij zichzelf te houden. Ook heeft Hazrat Muslim Maud verteld dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, veel van zijn kinderen hield. Maar vooral van zijn jongste zoon, Mirza Mubarak Ahmed. Iedereen geloofde dat hij nooit van iemand meer zou houden als van deze jongste zoon. Echter, deze liefde was niet groter dan de liefde voor de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem. Eens zei zijn meest geliefde kind, onwetend, door zijn jonge leeftijd, iets dat tegen de eer van de heilige profeet inging, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem. Daarop gaf de beloofde Messias hem een pak slag. Bij het vertellen van een volgende gebeurtenis vermeldt Hazur dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, werd uitgenodigd bij de jaarlijkse bijeenkomst van de Arya. De voorzitter van deze bijeenkomst verzekerde dat er geen vernederende woorden gebruikt zouden worden over de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem. Echter toch gebeurde dit. Er werden heel wat woorden gebruikt die niet aanvaardbaar waren. Ook andere leden van de Jamaat waren aanwezig op deze bijeenkomst, waaronder Hazrat Maulvi Nuruddin, voor wie de beloofde Messias, vrede zij met hem, uiterst veel respect toonde. Toen de beloofde Messias, vrede zij met hem, te horen kreeg dat er tijdens de bijeenkomst beledigende woorden over de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem gebruikt werden, vroeg hij aan Hazrat Maulvi Nuruddin: hoe liet uw eerbaarheid u toe om daar te blijven zitten? Waarom bent u niet weggegaan? De beloofde Messias, vrede zij met hem, was hiermee ongelukkig. En het leek zelfs dat hij teleurgesteld was in Hazrat Maulvi Nuruddin. Hierop antwoordde Maulvi Sahib: het spijt me, Hazur. Waarop de beloofde Messias, vrede zij met hem, zei: hoe kunt u zo een fout begaan, blijven zitten, terwijl er beledigende woorden tegen de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, uitgesproken werden? Dus dat gaat het van de Al-Alam. Pagina 114, pagina 114. Hazrat Khalifatul Masih II vermeldde dat ook hij aanwezig was op de bijeenkomst en de beloofde Messias ook boos op hem was. Toen hij de vraag kreeg waarom hij daar bleef zitten, uitgebracht in 16, pagina 298, zei de beloofde Messias, vrede zij met hem: vandaag dag ervan beschuldigen dat hij zichzelf had verhoede hoger beschouwde dan de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem. Aan hen stelt Hazur de vraag of zij tegen deze emoties een expressie van de beloofde Messias op kunnen. En wenst dat deze mensen de liefde van de beloofde Messias voor de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, maar konden zien. Over het debat met Abdullah Atem, een christelijke missionaris, zegt Hazur:
Het debat van Atom die terug te vinden is in Jami Muqaddas, boek van de beloofde Messias, vrede zij met hem, is het debat dat plaatsvond nadat de beloofde Messias openbaarde dat hij de beloofde Messias is. De Molvi's, de islamitisch-religieuze geleerden, benoemden hem als ongelovige en verklaarden dat moord op hem geen zonde was. Overal waren toen de omstandigheden van de gehele Jamaat vergelijkbaar met de afschuwelijke omstandigheden die vandaag de dag terug te vinden zijn in landen waar een kleine groepering van de Jamaat bevindt. Op dat moment was er een debat tussen niet-Ahmadi's en christenen. De niet-Ahmadi's nodigden de beloofde Messias, vrede zij met hem, uit om het debat in hun plaats te doen. Nadat de beloofde Messias, vrede zij met hem, dit hoorde, stond hij direct klaar en zei niet dat de niet-Ahmadi's onze grotere vijanden zijn van de christenen, omdat de niet-Ahmadi's de moord op de beloofde Messias, vrede zij met hem, legaal stelden, terwijl de christenen dit niet deden. Aangezien het dispuut in de naam van de eer en rechtvaardigheid van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem was, en om deze in stand te houden, om de eer en rechtvaardigheid van de islam en om de beloften met Allah in stand te houden, maakte het niet uit of het debat kwam van een niet-Ahmadi. De beloofde Messias, vrede zij met hem, is buiten Qadian gegaan om het debat te voeren. Uit Al-Ghazal 22 maart 1923, pagina 73. Het ging over de eer en rechtvaardigheid van de beloofde Messias, vrede zij met hem, waarvan hij zich niets aantrok. Dit was een lange debat dat 15 dagen duurde. Op het einde bad de beloofde Messias, vrede zij met hem, tot Allah en stelde hij een standaard op, vermeldde een voorspelling. De beloofde Messias zegt over deze voorspelling: hetgeen mij deze nacht geopenbaard werd, is dat toen ik vol verdriet tot Allah bad, en hij in deze dispuut moet beslissen. Dat hij in deze dispuut moet beslissen. En wij maar nederige mensen zijn, die van zijn beslissing afhankelijk zijn, heeft hij mij het teken gegeven, dat de partij die in deze dispuut aan het liegen is, en de ware God los aan het laten is, zal in deze dagen binnen 15 maanden in de hel gegooid worden, en zal erg vernederd worden, totdat hij toegeeft dat hij gelogen heeft. En degenen die de waarheid spreken en geloven in de ware Allah, zullen vereerd worden. Al-Jami Muqaddas, de Handige Zanger, Refresh, pagina 291 tot pagina 292. Het was de beloofde Messias, vrede zij met hem, die de ware God erkende. De christenen beschouwden profeet Jezus, vrede zij met hem, als hun God, en waren daarover aan het discussiëren. Maar dit was een langdurige discussie. Hazur merkt op dat de hele wereld de nasleep hiervan heeft gezien, en vertelt over enkele gebeurtenissen die Hazrat Muslim Maud hierover heeft opgemerkt. Een gebeurtenis vertelde Hazrat Muslim Maud over Khwaja Ghulam Farid Sahib, in relatie met de boom van de voorspelling, die de beloofde Messias, die zij met hem had gemaakt over Khwaja, Fikri Abdullah Atom. Toen de voorspelde tijd voorbij was en Atom niet dood was, begonnen de mensen te roepen dat de voorspelling van de beloofde Messias niet uitgekomen was. Toen Nawab Sahib naar de rechtbank van Bahawalpur ging, lachten mensen hem uit en zeiden dat de voorspelling van de beloofde Messias, vrede zij met hem, niet was uitgekomen, en dat Atom nog steeds in leven was. Op dat moment was ook Khwaja Ghulam Farid Sahib van Chachi aanwezig. In de rechtbank, wiens vader Isito was.
Voor Nawab Sahib het wist kwamen ook uit zijn mond de woorden: ja, met de tijdvoorspelling is niet uitgekomen. Hierop werd Khwaja Ghulam Farid Sahib woedend en zei: wie zegt dat Atem levend is? Ik zie zijn lijk. Hierop zweeg Nawab Sahib. Bij deze gebeurtenis zegt hij het moslim uit: er zijn mensen die fysiek nog leven, maar spiritueel dood zijn. En sommige mensen zijn fysiek dood, maar spiritueel leven ze nog. Degenen die hun leven opofferen voor Allah zijn in feite nog levend. En degenen die nog leven worden door de heiligen gezien als doden. Er wordt verteld over een ouderling dat hij in een kerkhof woonde. Op een dag vroeg iemand aan hem: waarom leeft u hier op de kerkhof tussen de doden in plaats van met de levende mensen? Hierop antwoordde de ouderling: ik zie hier alleen maar levende mensen en in de stad zie ik allemaal dode mensen. Het maakt me zaak, dat is toe, pagina 292. Hazur legt uit dat niet iedereen de gave heeft om spiritueel levende en spiritueel dode mensen te herkennen. Gelovigen zouden moeten proberen deze te herkennen. Enkel degenen die een geestelijk oog hebben, kunnen deze herkennen en iedereen moet proberen om dit te doen. Hazur vertelt ons dat Atom zowel fysiek als spiritueel dood was gegaan, net zoals de voorspelling. Er was een uitstelling, maar daar was er een reden voor, die de beloofde Messias, vrede zij met hem, al vermeld heeft. Met de voorspelling van Atom als voorbeeld, leert het moslim uit dat een gelovige moet vertrouwen op Allah. Allah is degene die de werk voltooit. En het is onze plicht dat wij doen, denken en zeggen wat Allah heeft gezegd. Het moslim uit zegt: toen de voorspelling van Atom uitkwam, was ik 6 à 7 jaar oud. Ik herinner mij nog heel goed de plaats in Qadian, waar de boekhandel was. En in de kamer ernaast stond een motto. De meest westelijke kamer was de kamer waar Hazrat Maulana Hakim Maulvi Nuruddin Mahmud Ahmad Sahib, de eerste kalif, doctrineerde. Toen die tijd kwamen er niet veel mensen daar. Maar zij die er kwamen, werden de leerling van Hazrat Muslim Hazrat Khalifat al-Masih de Eerste. Dit was de enige school en Hazrat Khalifat al-Masih de Eerste onderwees de leerlingen. De aanwezige mensen waren zowel zijn studenten als zijn ware helpers. Ik weet mij goed te herinneren dat ik jong was toen de voorspellingen over Atom in vervulling ging. Dit was eind 1894 of begin 1895. Ik was 5,5 of 6 jaar oud en herinner het mij heel helder. Destijds begreep ik het niet, want ik was erg jong. Maar nu, door middel van de gebeurtenissen erover, begrijp ik dat wanneer het de laatste dag van de vervulling was, van de voorspelling, dus toen de 15 maanden gingen beëindigen, heerste er chaos en was iedereen aan het schreeuwen, van het huilen en baden de mensen tot Allah dat Atom dood zou gaan. Dit was na het Asrgebed en voor Maghribgebed. Toen het tijd was voor het gebed, leidde de beloofde Messias, vrede zij met hem, het gebed. Daarna ging de beloofde Messias zitten in de bijeenkomst. In die leeftijd bleef ik er niet altijd bij zitten, maar af en toe wel, zoals die dag. De beloofde Messias werd boos op de mensen die huilend aan het bidden waren en vroeg hem: kan iemand meer dan Allah eer hebben voor wat hij heeft gezegd? Wanneer God iets voorspelt, moeten we geloven dat het voorzeker gaat gebeuren. Als wij de woorden van God verkeerd verstaan, dan is God niet verplicht om te oordelen volgens onze misvattingen. Hazur legt uit dat het dus niet zo is dat Allah dan beslist volgens onze begrip.
Wij moeten geloven in de woorden van degene die wij hebben gekozen als waarachtige en betrouwbare. Het is de plicht van een gelovige om God te vertrouwen. De voorspellingen van God worden altijd vervuld. Het gaat nog niet volume 30, pagina 109 en 110. Zoals Hazur zei, werd de voorspelling uiteindelijk op epische wijze vervuld. De vervulling van de voorspelling was enige tijd verlengd, omdat Abdullah Atem zich stilhield. Maar uiteindelijk kwam hij in de greep van de voorspelling van God. De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft op verschillende plaatsen deze gebeurtenis besproken. Hazur vermeldde enkele hiervan. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei over deze gebeurtenis dat onze gemeenschap zulke dingen niet mag vergeten. Atems gedrag veranderde op het moment dat hij de voorspelling aanhoorde. Hij begon te bibberen en zag bleek. Een grote groep mensen zag dit gebeuren. Er heerste angst over hem en hij vluchtte van stad tot stad. Hij stopte met zijn tegenstand en publiceerde nooit meer iets tegen de islam, maar hij gaf zijn angst en fout niet toe. Hij durfde zelfs niet te komen wanneer hij een beloning zou krijgen als hij opdaagde. Atem verstond de verborgen aspecten in de voorspelling niet die in zijn voordeel speelden. Doordat hij zijn angst voor de voorspelling niet toegaf, ontving hij de straf van God. Wanneer deze dingen verteld worden aan een waarheidsgetrouw christen, dan zou ook hij dit moeten begrijpen en accepteren. Het is belangrijk dat we zo'n problemen niet vergeten. Het lezen van boeken is dan ook een belangrijk bevel. Arnold Gezat, volume 3, pagina 442, editie 1980, gepubliceerd in Engeland. Hazur zegt dat het belangrijk is dat wij de boeken van de beloofde Messias, vrede zij met hem, lezen, om kennis te hebben van zulke zaken. Vervolgens stelt de beloofde Messias, vrede zij met hem, op een andere plaats, dat deze voorspelling voorwaardelijk was. Hij zei dat Atem in een paniekerige toestand bleef en dwaalde van de ene stad naar de andere. Als hij echt in profeet Jezus, vrede zij met hem, had geloofd, wat was dan de reden van deze angst? Maar van zodra hij de waarheid had verborgen en de mensen probeerde te misleiden. Want de waarheid verbergen kan een probleem vormen voor degenen die niets over de feiten weten. God Almachtig heeft, zoals beloofd, hem van deze wereld gehaald binnen de 7 maanden na de laatste aankondiging en de dood, waarvoor hij angstig wegliep, is uiteindelijk bij hem aangekomen. Ik kon niet begrijpen welke moeilijkheden mensen konden hebben in relatie met Atems incident. Ondanks de sterke bewijzen ontkennen ze toch de voorspelling. Terwijl in die tijd de rechtbank de doodstraf gaf aan overtreders, allemaal op basis van sterke bewijzen. Zo was hij, Atem, een groot teken. En dan op een andere plaats stelt de beloofde Messias, vrede zij met hem, met betrekking tot de voorspelling, dat dit de toestand aantoont van het niet bekeren. Dit betekent niet dat men moslim moet worden. Voor dit had Atem al geschreven, dat de profeet Mohammed, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, God verhoede, antichristelijk was. En daarom had dit debat plaatsgevonden. Vervolgens, wanneer de beloofde Messias, vrede zij met hem, Atem dit vertelde, bedekte hij onmiddellijk zijn oren met zijn handen en pleitte onschuldig. Te zijn, en dat hij het woord antichristelijk nooit had gebruikt. Deze mensen begrijpen niet dat het zijn van christen of afgodendienaar niet de oorzaak is van de rampen op aarde. Voor zulke straffen is de dag des oordeels vastgesteld. Straffen of rampen treden op als gevolg van onheil. Als Abu Jahal en anderen geen kwaad hadden uitgehaald, zouden zij geen straf ontvangen. Straffen en rampen komen niet enkel en alleen door een verkeerd gevormde religie. En nog wordt een voorspelling gedaan wegens een straf of ramp. Voorspellingen worden altijd gemaakt wanneer onheil wordt verspreid. De beloofde Messias vermeldde het volgende.
ongeacht een persoon zich overgeeft aan het aanbieden van idolen en andere mensen. Een straf zal men niet krijgen tot die persoon onheil richt. Een straf krijg je niet zonder dat er kwaad is aangericht. Als er rampen zouden gebeuren door deze redenen, wat zou er dan gebeuren op de dag des oordeels? De beloofde Messias, vrede zij met hem, vermeldde ook het volgende. De echte gevangenis voor de ongelovigen is namelijk de dag des oordeels, waar het enige en laatste besluit zal worden gemaakt. Door deze bewering komt er een logische vraag naar voren. Waarom gebeuren er rampen op aarde als deze bewering zou kloppen? Een antwoord hierop is gegeven door de beloofde Messias, vrede zij met hem. Rampen op aarde hebben als oorzaak kwaad en onheil. Tijdens het debat probeerden christelijke missionarissen de beloofde Messias, vrede zij met hem, te degraderen, en de beloofde Messias zodanig op proef te stellen dat het zou leiden tot zijn vernedering. Maar de Almachtige God keerde hun kwade bedoelingen terug op hen, en zij verkeerden in paniek. Getuigen beweerden dat de toestand van deze christelijke missionarissen niet te missen was. Het was een debat dat gezien en meegemaakt moest worden. Hazrat Muslim Maud, die toen zelf nog jong was, heeft over de ervaring van Khalifatul Masih I over dit debat verteld. Wanneer de christenen moe werden, realiseerden dat zij in hun kompanen gefaald hadden, verzamelden zij enkele blinden, doven en gehandicapten met behulp van een paar moslims. Dit deden ze om met de beloofde Messias, vrede zij met hem en zijn gelovigen te spotten. Wanneer de beloofde Messias arriveerde voor het debat, stelden ze direct de blinde, doven en gehandicapte mensen voor. En ze zeiden dat conflicten niet alleen verbaal opgelost konden worden, en dat er genoeg gedebatteerd was. Ze zeiden, u zegt dat u zoals Masih Nasri, profeet Jezus, vrede zij met hem bent. En Masih Nasri gaf de blinde mensen ogen. Hij gaf de doven oren en de mensen zonder ledematen gaf hij ledematen. Om u te helpen hebben wij verschillende blinden, doven en mensen zonder ledematen samengebracht. Als u echt een Masih bent, laat dan zien dat u deze mensen beter kunt maken. Toen Khalifatul Masih I dit hoorde, zonk zijn hart en maakte hij zich zorgen dat die mensen vandaag een moment zouden krijgen om grapjes te maken. Echter, toen hij naar de beloofde Messias, vrede zij met hem keek, zag hij dat de beloofde Messias er helemaal niet geërgerd en ongerust uitzag. Toen de christenen uitgepraat waren, zei de beloofde Messias, kijk pater, ik beweer wel dat ik zoals Masih Nasri ben. Maar volgens de islam maakte hij de doven, blinden en mensen zonder ledematen niet ineens beter. Jullie denken dat de Masih hen wel beter kon maken. In jullie boek de Bijbel staat dat als je ook maar een beetje gelovig bent en als je zegt tegen de bergen begint te wandelen, dat ze dan gaan wandelen. De wonderen die ik laat zien, kunnen jullie dan ook laten zien. Ik kan hen dus niet beter maken. Ik kan alleen de wonderen verrichten die mijn profeet Hazrat Mohammed Mustafa, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem ook kon. Als u wilt dat ik zulke wonderen verricht, ben ik bereid om daarvoor te zorgen. In jullie Bijbel staat dat elke christen die ook maar een beetje gelooft, dezelfde wonderen kan verrichten als Masih Nasri. U hebt dus iets goed gezegd. Het heeft ons beschermd tegen moeilijkheden en al deze doven, blinden en mensen zonder ledematen bijeengebracht. Zij zijn nu aanwezig. Als u ook maar een beetje gelooft, maakt u hen dan beter. De paters waren verwonderd. Allah respecteert degenen die hij graag heeft, die gehoorzamen, bidden, geloven, en geeft hen zo'n antwoord op hun vragen waarop de vijanden compleet verbaasd worden. Azur vertelt vervolgens over een man die eerst in de beloofde Messias, vrede zij met hem, geloofde,
en zich daarna tegen hem keerde en dus ook niet meer geloofde. Over hem heeft Hazrat Muslim Maud gezegd dat in Ludhiana een man was, genaamd Mir Abbas Ali Sahib, die heel erg veel van de beloofde Messias hield. De beloofde Messias, vrede zij met hem, werd middels een voorspelling op de hoogte gebracht over zijn spirituele krachten. Toen de beloofde Messias en Maulvi Mohammed Hussein Dalvi in discussie gingen in Ludhiana, ging Mir Abbas Ali een boodschap brengen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, naar de Maulvi. Met veel respect hebben de Maulvis hem ontvangen. Ze kusten zijn hand en zeiden: "U bent een gelovige van de beloofde Messias. We kunnen u dus ook geloven, maar waar komt die Mughal ineens vandaan? Als er een representatief zou komen, dan zou hij uit de stam van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem komen." Daarna spraken ze over het Soefisme. Meneer Mir geloofde nu eenmaal heel fel in het Soefisme. De Maulvis hebben daarover gepraat en na een paar gebeurtenissen te vertellen, zeiden ze dat de Soefis vreemde dingen, wonderen kunnen laten zien. Als Mughal Sahib echt is, moet hij ons dan ook een wonder kunnen tonen. Als dat kan, zullen we hem vandaag nog geloven. Als hij nu bijvoorbeeld een slang kan vangen of iets anders dergelijks kan doen. Mir Abbas Ali heeft dit onthouden en toen hij terugkeerde naar de beloofde Messias, vrede zij met hem, zei hij: Als u een wonder laat zien, gaan alle Maulvis u geloven. Toen hij het woord wonder uitsprak, besefte de beloofde Messias, vrede zij met hem, dat de Maulvis Mir Abbas Ali nu in hun macht hadden. De beloofde Messias, vrede zij met hem, probeerde hem uit te leggen dat dit niet kon. Maar het drong niet door tot hem. Uit Al-Fazl, 5 november 1918, pagina 9, deel 634. Vervolgens begon Mir Abbas Ali niet meer te geloven in de beloofde Messias, vrede zij met hem, en keerde hij zich langzaam tegen hem. Sprekend over deze gebeurtenis van Mir Abbas Ali Sahib, vertelde Hazrat Muslim Maud een keer. De beloofde Messias, vrede zij met hem, kwam een keer te horen dat Mir Abbas Ali Ludhiana heilig is. Zoals reeds is verteld, dat een openbaring over was geweest. Hierop sprak de beloofde Messias vol lof over hem. Op dat moment wist de beloofde Messias, vrede zij met hem, niet over zijn lot. En daarom wist hij ook niet dat Mir Abbas Ali op een dag afvallig zou worden. Achteraf heeft Allah de beloofde Messias erover ingelicht. Aldus is menselijke kennis zeer beperkt. Alleen Allah heeft kennis van alle dingen die hij iedereen oplegt en geen mens kan zijn kennis onthullen. Tafsir Kabir, volume 2, pagina 583. Profeten vertellen hun volgelingen in hoeverre Allah hun kennis heeft gegeven. Over deze Mir Sahib is er ook verteld dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, een diepe band had met hem en een openbaring over hem had gekregen. Er was ook een openbaring waarin zijn spirituele krachten weer geloofd werden, maar achteraf is hij een afvallige geworden. Sommige mensen gaven kritiek op de beloofde Messias, vrede zij met hem, en vroegen waarom Mir Abbas Sahib afvallig is geworden, hoewel hij in een openbaring geloofd werd. Hierop antwoordde de beloofde Messias: ongetwijfeld werd hij geloofd in een openbaring, en Gods gesprek vertelde dat Mir Abbas Sahib grote spirituele krachten bezat. Maar hij heeft deze krachten misbruikt en werd hoogmoedig en arrogant, waardoor Allah hem heeft gestraft en hij een afvallige is geworden. Hazrat Muslim Maud zei dat het gebed van Surah Fatiha vertelt dat een mens altijd ten prooi van schijnheiligheid en ongeloof kan vallen. Deze twee gebrekken vallen de mens aan wanneer deze deel uitmaakt van een schrift van gezegende mensen. Uit Quran Muhammad, volume 8, pagina 383. Nadat ze tot de groep behoren die Allah gezegend heeft, worden zij aangevallen.
Het argument hiervoor is dat de toestand waarin de Joden en christenen, die genoemd worden in Surah Fatiha, verkeerden, kwam nadat ze gezegend waren door God. Indien een gezegende persoon zijn juiste status niet herkent, brengt Allah hem vanwege zijn hoogmoed onder degenen op wie toren is nedergedaald, of onder de dwalenden. Bijgevolg moet deze punt altijd onthouden worden, dat op het einde van Surah Fatiha Allah een gebed heeft aangeleerd om zich te redden van slechte dingen. Dan moet ook deze gebed altijd onthouden worden, dat Allah ons altijd onder de gezegende mensen brengt, en dat de slechte dingen nooit in ons opkomen. De zichtbare kennis is geen bewijs van heiligheid. Hierover vertelde Hazrat Muslim Maud: als zichtbare kennis een bewijs is van superioriteit en heiligheid, dan moet men, nauzubillah, ik zoek mijn toevlucht bij Allah, zeggen dat alle profeten leugenaars zijn, omdat hun concurrenten altijd de ulama, de geleerden zijn. Concurrenten van profeten zijn altijd zichtbare geleerden. De concurrenten van de beloofde Messias waren ook deze mensen die zichzelf door hun zienlijke kennis als zeer grote geleerden beschouwden. Het was zelfs zo dat Maulvi Muhammad Hussein Batalwi zeer verachtelijk de beloofde Messias vrede zijn met hem de schrijver Ghulam Ahmed schreef. Dat wil zeggen dat de beloofde Messias, vrede zijn met hem, nauzubillah, alleen een schrijver is die enkele zinnen schrijft, maar geen geleerde is. En hij was er zeer trots op wanneer hij naar de beloofde Messias refereerde als schrijver. Ook heeft Hazrat Muslim Maud verteld: ik was klein toen Maulvi Sayyid Muhammad Ahsan Sahib Amarwahi in een bijeenkomst zei, dat Maulvi Muhammad Hussein Batalwi over hem schreef dat hij een Maulvi, een religieuze geleerde is, maar over de beloofde Messias, vrede zij met hem, schreef dat hij een schrijver is. Hazrat Muslim Maud zei dat hij het niet leuk vond dat dit in een bijeenkomst verteld werd, en dat hij het nu, op oudere leeftijd, nog altijd slecht vindt. Uit vertaald Mahmoud, Kalima 18, Kalima 389. De Zoer wijst ons erop dat er gebruik gemaakt moet worden van een goede woordkeuze, of dat bepaalde gebeurtenissen niet verteld hoeven te worden. We horen vaak deze gebeurtenis over de eerlijkheid van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Hazrat Muslim Maud zegt: dit is een gebeurtenis over de beloofde Messias. De beloofde Messias stak een keer een brief binnen in een pakketje. Dit was tegen de regels van het postkantoor, maar dat wist de beloofde Messias, vrede zij met hem, niet. Het postkantoor diende een zaak tegen hem in, en voor de vervolging ervan werd een speciale officier benoemd, zodat de beloofde Messias, vrede zij met hem, bestraft zou worden. Er werd benadrukt dat de beloofde Messias absoluut bestraft moet worden, zodat ook de anderen alleen zouden worden. De advocaat van de beloofde Messias, vrede zij met hem, zei dat de zaak heel eenvoudig was. Omdat het pakket niet voor de getuigen geopend was. Zei de advocaat dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, het gewoon moet ontkennen en zeggen dat hij de brief apart had opgestuurd. Wegens kwaad en vijandigheid wordt er beweerd dat de brief in het pakket geplaatst was. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei dat dit een leugen zou zijn en dat hij in geen enkel geval bereid was om te liegen. De advocaat wees hem erop dat er geen andere weg voor hem was om vrijgesproken te worden. Dus, toen aan de beloofde Messias, vrede zij met hem, gevraagd werd in de rechtbank of hij een brief in het pakket had geplaatst, antwoordde hij bevestigend en zei dat hij niet op de hoogte was van deze regel. Langs de kant van de aanklager werd er een lang en uitgebreid toespraak gegeven en er werd gezegd dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, absoluut gestraft moet worden, opdat andere mensen er ook een lesje uitleven. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei dat hij niet wist wat er gezegd werd, aangezien de toespraak in het Engels was.
Hij begreep alleen de woorden nee die de rechter uitsprak met betrekking tot de toespraak van de tegenstander. Ten slotte, wanneer de toespraak gedaan was, zei de rechter dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, vrijgesproken werd, omdat hij de waarheid had gesproken. Slimes, pagina 434, pagina 443. Verder vermeldt ze zo dat de meesten onder ons deze gebeurtenis vele keren gehoord en gelezen hebben. Ook Hazur zelf heeft deze meerdere keren vermeld. Maar het enige wat we doen is er naar luisteren en ervan genieten. Deze gebeurtenis wordt vaak aangehaald als de standaard van eerlijkheid die de beloofde Messias, vrede zij met hem, voor ons heeft gepresenteerd. Maar degenen die voor hun persoonlijke voordeel afdwalen van deze standaard van oprechtheid, moeten dringend hun daden analyseren. In deze landen worden er verkeerde methodes gehanteerd om voordeel te zoeken bij overheden voor asiel en voor verzekeringen. Ahmadiyys die dergelijke acties verwezenlijken, moeten beseffen dat deze verkeerde manieren om wereldse voordelen te bereiken niet bij Ahmadi passen. Is het dan toegestaan om mystieke en magische bezweringen te gebruiken? Soms gebruiken mensen deze ook vaak. Hazrat Muslim Maud schrijft, de beloofde Messias, vrede zij met hem, zei over Hazrat Abu Huraira, of Allah tevreden zijn met hem, dat bij hem in vergelijking met de andere metgezellen de capaciteit tot het nadenken minder was, dat hij niet zo verstandig was. De Maulvis protesteerden hevig op dit, maar wat correct is, is uiteraard correct. Het merendeel van de hadiths die deze dagen geciteerd wordt ter ondersteuning van het christendom, zijn allemaal overgeleverd door Abu Huraira, mogen Allah tevreden zijn met hem. De reden hiervoor was dat hij niet naar de verwijzing tot de context keek, en dat hij kleine delen van een gesprek overleverde zonder ze echt te begrijpen. De andere metgezellen daartegenover keken naar de contexten en leverden volgens tradities over. Zo worden deze dagen tradities gepubliceerd betreffende de beloofde Messias, die zijn overgeleverd door mensen die niet het vermogen tot verdieping bezitten. Bijgevolg worden er dergelijke overlevingen gepubliceerd, waarop mensen bezwaren beginnen maken voor ons. Zo werd er een keer een traditie gepubliceerd, dat wanneer er maar 1 dag over was in de tijdslimiet van Aten, de beloofde Messias, vrede zij met hem, tegen een paar mensen had gezegd om een hoofdstuk van de Koran of een aantal kikkererwten te reciteren en dan naar hem te brengen. Nadat ze dit hadden gedaan en de kikkererwten voor de beloofde Messias, vrede zij met hem, presenteerden, gooide de beloofde Messias de kikkererwten in een verlaten put buiten de stad Qadian. Daarna kwam hij haastig terug zonder om te kijken. Hazrat Muslim vertelt dat wanneer de bezwaar voor hem gepresenteerd werd met betrekking tot deze traditie, vroeg hij de reden waarom ze dit verhaal aanhaalden aan degenen die deze overlevering vertelden. Dit was tegen de regels en manieren van doen van de beloofde Messias, vrede zij met hem. En dit zou betekenen dat hij voor verhoede, mystieke en magische bezweringen gebruikte. Wanneer dit onderzocht werd, kwam men te weten dat iemand een droom had over dit. Wanneer deze droom vermeld werd aan de beloofde Messias, vrede zij met hem, zei hij om deze droom letterlijk uit te voeren. Deze actie uitvoeren om de droom te vervolledigen is compleet anders dan het met een intentie te doen. Soms worden zulke dromen uitgevoerd om het optreden van het schadelijke aspect van die droom in het letterlijke te vermijden, als je het wil. Bijgevolg hebben degenen die dromen verklaren ook geschreven dat als je een ongunstige of schadelijke droom letterlijk uitvoert, dat die droom dan niet uitkomt.
God de Almachtige acht de letterlijke uitvoering ervan als voldoende. Dit wordt bewezen door de hadith. De heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, zag in een visioen dat Suraka bin Malik gouden armbanden om had die tot Khosrow behoorden. Dit betekent dat islam over Perzië zou heersen. Aangezien het zien van goud in een droom wijst op ongeluk en problemen, wees het er ook op na de overwinning op Perzië. Dat de inwoners van Perzië problemen zouden kunnen creëren. Hadrat Umar, mogen Allah tevreden zijn met hem, had de betekenis van het visioen van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, begrepen. En riep Suraka bij zich en beveelde hem de armbanden aan te doen, anders zou hij hem zweepslagen geven. Het dragen van gouden armbanden is voor mannen verboden. Dit was niet alleen om het visioen van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem waar te maken, maar ook om het slechte tegen te gaan. Daarom liet Hazrat Umar, mogen Allah tevreden zijn met hem, de gouden armbanden omdoen. Suraka deed de gouden armbanden om, en zo trachtte Hazrat Umar, mogen Allah tevreden zijn met hem, de negatieve betekenis van het visioen van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, weg te nemen. Azur zegt verder dat als bepaalde dingen zonder context verteld worden, dit problemen teweeg brengt. Tijdens een khutbah in 1931 adviseerde Hazrat Muslim Maud aan zijn Jamaat-leden om op te passen voor ruzie en conflicten, want de Jamaat heeft nu maturiteit bereikt. En wij moeten onszelf, ons geloof en onze religieuze kennis hieraan aanpassen. En ook onze daden moeten eraan aangepast worden. Daarna informeerde hij de Jamaat-leden over het uitsluiten van de gemeenschap van iemand en begon aan zijn tweede deel van de vrijdagspreek. Tijdens de preek stond iemand op en vroeg wie de persoon was die uitgesloten is. Een andere persoon merkte op dat er niet gesproken mag worden tijdens de preek. Het Muslim Maud glimlachte en vertelde over een gebeurtenis van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Toen de woning van de beloofde Messias onderzocht werd na de moord van Cornet Legrand, stootte de hoofdpolitieagent zijn hoofd aan een lage doorgang, waarna hij duizelig werd. Hem werd melk aangeboden, maar hij weigerde met de reden dat hij aan het werk was. Dezelfde persoon die om de naam had gevraagd van degene die uitgesloten werd aan het Muslim Maud, vroeg aan de beloofde Messias, vrede zij met hem, of de hoofd van de politieagent bloedde of niet. De beloofde Messias glimlachte en zei dat hij dit niet wist, want hij had niet zijn pet afgedaan om te kijken. Hazrat Muslim Maud zei dat sommige mensen de gewoonte hebben onnodig te spreken. Hij vertelde, om te lachen, over een keer toen iemand aan de moskee kwam terwijl de gezamenlijke gebed, de salat, bezig was. De man groette iedereen luid en één aanbidder, die bezig was met het gebed, antwoordde zijn groet. De man die naast hem stond, zei toen aan hem dat men niet spreekt tijdens het gebed en vroeg hem waarom hij de groet antwoordde. Ten slotte wijst Huzur erop dat wij moeten onthouden dat de vrijdagspreek een deel is van het gebed en spreken tijdens de preek niet toegestaan is. De imam mag iets zeggen als nodig, maar de aanwezigen niet. Dit zou ook geleerd moeten worden aan de kinderen vanaf een jonge leeftijd. Dat zoals het niet toegestaan is om tijdens het gebed te praten, dit ook niet toegestaan is tijdens de preek. बच्चों को घरों में भी खास तौर पे इस बात की अभी से तरबियत करनी चाहिए कि जिस
तरह नमाज में बोलना मना है उस तरह खुतबे बोलना ही मना है। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.